De naam Gijsteren moet een hele oude naam zijn. De Urre of Haru-uitgang, een Keltisch woord van oorsprong, betekent zandrug. Het eerste woord is geest of geist en dat betekent hoog. Een hoog gelegen zandrug. Het is een typisch terrassendorp. We zijn in het Noord-Limburgse dorp Gijsteren, aan de grens met Brabant. Veel boerderijen hebben luiken in de heraldische kleuren van de plaatselijke baron, de belangrijkste eigenaar van grond en goederen. Ook de straatnaambordjes zijn bijzonder omdat ze twee namen laten zien, de huidige naam en die van voor de Napoleontische tijd. Die oude namen zeggen meer over het gebied, zoals de Meulensteeg die naar de oude Holtmeulen leidt, de watermolen van Gijsteren. Streeknamen of toponiemen zijn de specialiteit van onze gids. Toponiemen leren ongelooflijk veel, zowel over de landbouwgeschiedenis van zo'n gebied, over de ontstaansgeschiedenis. En die hebben dikwijls een hele mooie betekenis. Hier komen bijvoorbeeld een paar beekjes de Maas in. En die beekjes zijn dikwijls toch bepalend geweest voor de boeren om daar hun boerderij te bouwen. Om de weilanden te bereiken, met name de weerden, zoals men hier de weilanden aan de Maas noemt, moest men door de Voort, een doorwaadbare plaats. En later pas zijn er bruggen gebouwd, etc. Maar de naam Voort is blijven bestaan. En we hebben hier in Gijsteren bijvoorbeeld de naam Staai, heel bekend nog, heel veel gebruikt. En dat is duidelijk een naam uit de periode van de Romeinen, Statio, de plaats waar men halt houdt om over te steken. Hier ligt de Staai in de buurt van het landhuis van de baron. Een van de belangrijkste oude historische routes is natuurlijk de Romeinse weg geweest. Wij hebben hier wel een aanwijzing dat ook hier in Gijsteren ergens die weg is geweest. En die passeerde de Leeberg. En die Leeberg die ziet er hetzelfde uit als een zandduin bij Groeningen, waarvan men beweert dat het een kampplaats is geweest van de Romeinen. Van de Romeinse weg is niet zo heel veel over nu. Maar we kunnen bij de Eethoven de Boogaard heel duidelijk zien waar hij gelopen heeft. De oude eiken die daar nu nog staan in het weiland markeerden die weg. Het landschap rond Gijsteren draagt de sporen van eeuwen. Zo verwijzen de 5 wegen bij de Wilbertskapel naar de pelgrimage ter ere van de heilige Willibrordus. Er zijn hier verschillende plaatsen waar Willibrordus als patroon bekend is. Gijsteren Sint-Willibrordus parochie. Dat hij hier in Gijsteren is geweest, dat is natuurlijk een heel hardnekkig verhaal. Anderen hebben weer geschreven dat Willibrordus zeker niet in Gijsteren aan land is gegaan, want het was daar zo moerassig en nat. Hij moet zeker doorgevaren zijn naar Mazees en van daaruit misschien naar Gijsteren gekomen zijn. Maar de aanwezigheid van de Staai toont aan dat dat natuurlijk onzin is, want er was al heel lang een aanlegplaats in Gijsteren. Het verhaal is dat Willibrordus hier ook gedoopt heeft, en met name bij een bron waar zeer helder water uit de grond kwam. Daar heeft men al vrij vroeg een Sint-Wilbertskapel gebouwd, gedateerd midden 16e eeuw. Die is ook heel lang als bedevaartplaats in gebruik geweest. Ook werd wel eens mensen een boete opgelegd om in een wit kleed helemaal te voet naar de Sint-Wilbertskapel van Gijsteren te gaan. Maar vooral was de kapel bekend om zijn bronwater. Tegen oogziekte werd dit water gebruikt en nu nog kun je een haak zien waar een kannetje hing en men het water uit de put kon scheppen. Nog niet zo heel lang geleden is dat water door een bureau uit Amsterdam onderzocht of het wel heel zuiver en schoon water was. En dat was opvallend schoon.